de kans gegeven wordt om hun talenten te ontwikkelen. En bijvoorbeeld de Klik is daar een heel mooi voorbeeld van. Dat is door jongeren eigenlijk georganiseerd gezien. Zoiets zou veel meer moeten gesteund worden. Ik zie bij ons zelf bijvoorbeeld Discover Your Talent. Dat zijn jonge mensen van alle rassen en standen die in multinationals werken en die bij ons in de kelders mensen van de wijk, Kuurichem, jongeren, leren solliciteren bijvoorbeeld. En dat is vertrokken en elke keer zijn er daar wel 100 jonge gasten die daar naartoe komen en 60 vinden hun eerste job daardoor. Zo'n dingen moeten verder ontwikkeld worden en dat moet van de jeugd zelf komen, denk ik. Ik heb onlangs een dame uit Antwerpen bij mij op bezoek gehad. Let's Go Urban. Ja. Die zoekt hier in Brussel ook om te starten rond Urban Dance. Zo'n dingen moeten verder gesteund worden en dat moet met open armen